En wie komt er nu weer om een beetje de media te halen? En jij trapt er weer in, Rutger. Een lulverhaal over thee en mango. Nou, ja, dat is wat er nu ligt. Allemaal. Nee, maar wacht even. En jij besteedt er aandacht aan. Welkom bij het Haags Kwartiertje, het programma speciaal voor internet dat we voorafgaand aan de Hofbar opnemen. Staatssecretaris Menno Snel raakt in steeds grotere moeilijkheden. Uit nieuwe documenten zou blijken dat Snel de Tweede Kamer bewust de belangrijkste dingen niet heeft verteld rond de affaire van de kinderopvangtoeslag. Duizenden gezinnen werden behandeld als fraudeurs, terwijl daar geen aanwijzingen voor waren. Snel heeft de Kamer keer op keer zijn excuses aangeboden, maar met de laatste onthulling lijkt zijn krediet op. Volgen jullie dit? Ja. Ja? Natuurlijk. En het is oud nieuws. Het lijkt wel of ze tegenwoordig allemaal de zaak zitten blazen daar. Rutte weet niet dat er 70 mensen zijn omgekomen bij de ontploffing in Irak. Hij is waarschijnlijk geïnformeerd, maar waarschijnlijk ook niet volgens de toenmalige minister van Defensie. Hetzelfde zie je met de Belastingdienst. Ja, die zeggen ook, ja, het was niet waar, maar nu blijkt na, geloof ik, een jaar of dat het wel waar is. Ja, je hebt een uitkering, hè? Gelukkig wel. En als het nou zo blijkt te zijn, zoals dat in dit geval was geweest, dat dat onterecht gekort was geweest? Dan had ik dakloos geweest en geen eten gehad en had ik waarschijnlijk aan een touw op aan het plafond gehangen. Oh ja, zo erg. Zo erg is het tegenwoordig. Ja. Het is werkelijk onvoorstelbaar. Ja. Maar dat heeft niets met die Belastingdienst te maken. Maar ik kan die moeders begrijpen die afhankelijk zijn van de kindertoeslag. Als jij als gewoon normaal modaal gezinnetje 60.000 euro moet terugbetalen. 40.000. Ja, ja. Wie heeft dat? Nou, wat ik zo ook heel erg kwalijk vind is, de term fraudeurs, dat noem je al, hè? Ja. En dat wordt in het stukje ook aangegeven. Staat ook in het persbericht en alles, staat eigenlijk overal in. En dat vind ik wel heel kwalijk, hè? Want je maakt iemand uit voor fraudeurs, terwijl het eigenlijk helemaal niet zo is. Hè? En terwijl je ook nog kamerbrieven achterhoudt, ja. Ja, ik vind het echt schandalig. Ja, want jullie zitten ook natuurlijk ook in de situatie dat je te maken hebt met de overheid en met uitkeringen. En stel dat je nou ineens overkomt dat je dan als fraudeur wordt weggezet. Ja, ik denk dat het belangrijk is dat je ook gewoon mensen vertrouwen geeft in plaats van wantrouwen. Ik denk dat de basis moet zijn. Hè? En, als je uitgaat van dat mensen fraudeurs zijn, ja, ik denk dat je dat om moet draaien. Ja. Ja, en ik vind ook wel dat je heel lang moet wachten altijd voordat je dat soort uitspraken doet. Hè? Want je zegt nogal wat. Ja. Nou, dan zeg je verkeerd naar de doelgroep waar wij dan onder vallen. En dan denk ik van ja, die mensen die moeten al heel veel moeite doen om ergens te komen. Ja. En op het moment dat je dan dit soort dingen gaat roepen, ja, dan staan we met elkaar wel met 10-0 achter, denk ik. Ja, nou ja, jullie zullen de boel niet zo snel oplichten, Marcel, misschien een stukje hier. Ik heb wel eens zwart gewerkt in de jonge jaren, dat zeg ik ook gewoon eerlijk. Maar dat was eind jaren 70, eind jaren 80. Ja, toen kon dat nog misschien. Nu kan dat helemaal niet meer, maar toen had je nog die koppelbazerij natuurlijk en meer van de gang. Aranka, volg jij dit? Nou, ik moet eerlijk zeggen dat dit precies de dingen zijn waarom ik het nieuws niet volg. Oh ja, waarom? Ja, omdat ik er gewoon onwijs depressief van wordt. Oh ja? Ja, zeker. Het is gewoon, mensen vragen zulke soort uitkeringen niet voor niks aan. En als je dan ineens alles terug moet betalen, ja, waar moet je het vandaan halen? Ja. Ik bedoel, je hele leven is ineens verpest. Jij skipt het dan liever? Ja. Nou, wat je ook hebt, je hebt omgekeerde bewijslast. Hè? In het normale rechtspraak is het natuurlijk zo dat de justitie moet bewijzen dat jij iets fout hebt gedaan. Maar in de sociale wetgeving is het juist andersom. Ja. Als de sociale dienst zegt, jij hebt dit gedaan, zie dat maar als bijstandsmoedertje of uitkeringsgerechtigde. Of waarjonger, dat maar te bewijzen dat het niet zo is. Ja. Er staat er een enorme overmacht. Ja. Ja. Ik ben trouwens ook van de FNV uitkeringsgerechtigde. Dus, kijk eens, nou, van allemaal wat getuigd. En een echte vakbonder die de gelijke op zijn Rotterdamse tegenin gaat. Op de barricade. Aan het goede adres, want die achter is Malieveld. Hè, dus daar heeft hij waarschijnlijk wel een paar keer gestaan. Hè, denk ik. Zo. We gaan naar het volgende, want de VVD is in een maand tijd 7 virtuele kamerzetels kwijtgeraakt. Kiezers lijken de partij af te straffen voor het verlagen van de maximumsnelheid van 130 naar 100 km per uur. Dat blijkt uit de jongste peilingen. Bijna de helft van de VVD-kiezers vindt de snelheidsverlaging een slechte maatregel. Zitten hier VVD-stemmers bij? Ik heb wel VVD-kennissen. Ik kan er heel goed mee feestvieren. Kennissen zijn geen vrienden, hè? Nou, ze zijn vriendelijk in de omgang. Maar het neoliberalisme waar ze mee tegenwoordig mee om de hoek komen. Rutger, ik, mijn broek zakte vanaf. Dit is ook zo'n mooi lulvoorpunt in Nederland. De problemen stijgen ons boven het hoofd. Boeren, arbeiders, loonwerkers, gehandicapten, ziekten. De uitkeringen worden gekort. En we maken ze zich druk over. Ja.
30 kilometer naar zeven zetels. Het is natuurlijk wel een stokpaardje geweest van de VVD. Hè? De VVD heeft altijd gezegd, wij moeten zorgen dat die 130 kilometer er komt. Ja. Ik zie nog dat die grote borden werden onthuld. Hoera, we gaan van 120 naar 130. Ja. Als je nu ziet dat, en Rutte zegt zelf ook, het is een waardeloze maatregel. Hè? Het is jammer dat hij terug moet naar overdag 100 en dan mag je s'avonds verlof wel weer naar 130. En ik snap wel dat de VVD-kiezer daar wat teleurgesteld over is. Maar als we het daarover kunnen hebben met z'n allen, dan leven we eigenlijk wel in een heel welvarend land. Hè? Ja. Als dat het gespreksonderwerp is, als we daar met z'n allen heel teleurgesteld over zijn. 64.000 daklozen in Nederland. Hè? Nou ja, we hebben het over een 500.000 kinderen die in de armoede leven in Nederland. Hè? Beneden de armoedegrens. We hebben het over 1,5 miljoen werkende armen. Waaronder heel veel ZZP'ers. Je hoort er niks van. Er wordt alleen maar gezegd van, het economisch gaat het zo goed. Maar dat is niet het. Misschien met de doorvoer, misschien met de top van Nederland. Hè, maar het is natuurlijk wel zo dat met het grootste gedeelte van de middenklasse en wat eronder zit, het niet goed gaat. Nee, ik ben wel met u eens, dat is allemaal heel belangrijk onderwerp. Maar even terug naar die 130 kilometer. Want ik ben zelf wel iemand die hard rijdt. Niet structureel de snelheid overtreedt, maar ik hou wel van een beetje doorrijden. Want ik wou nou net zeggen van ik wou jullie niet betrappen op snelheidsduivel. Nee, maar ik heb ook een echte auto. Ja. Nee, maar goed, ik snap wel, want je kunt het natuurlijk heel groot maken. En dat snap ik ook wel dat u dat doet. Maar als je even terug gaat naar de snelheid, snap ik wel dat het voor de VVD-achterban wel een pijnlijke maatregel is. Ja, ben jij eens een beetje rijden? Ik rijd zelf wel auto, ja. Ik ben niet per se iemand die heel hard rijdt op de snelweg. Mijn vriend vindt het wel heel jammer, dat wel. Ja. Maar nee, ik vind het niet een heel groot dingetje. Bart? Ja, ik vind persoonlijk ook, ik denk, is dit nou het grootste probleem? Je kan ook gewoon iets minder vlees eten. Nee, oké, maar dit gaat er eigenlijk natuurlijk vooral om of het logisch is dat de VVD nu die 7 zetels kwijtraakt. Na alles wat er nu gebeurt. Nou, ik vind het persoonlijk wel heel leuk dat de VVD moet gaan uitleggen dat je van 130 naar 100 gaat. Ja, dat vind je leuk. En dat dan ingewikkeld wordt, dat is vind ik op zich wel leuk om te kijken hoe dat gaat. Maar je bent ook geen VVD-stemmer? Nou, ik ben misschien een zwevende stemmer. Dat is veilig antwoord altijd. Ja. En dan zeg ik altijd APVV dus. Nee, zeker geen PVV. Maar volgens mij zit je in de goede bar, Bart. Ja, dat denk ik ook. Want? Nou, de hofbaar politiek geeft politiek correct antwoorden. Zeg ik. Ah, kijk eens. Maar ik niet toe. We gaan naar het volgende. Juist. In de restaurants van de Tweede Kamer zullen vaker typische Hollandse gerechten te vinden zijn, zoals stampot. CDA-Kamerlid Jacco Geurts heeft dit bedacht om de Nederlandse boeren te steunen. Wel worden de gerechten nog meer dan nu biologisch en veganistisch. Ja. Op dit moment zijn er bloedsinaasappelen met sprankelend alpenwater te koop vanuit een bedrijf uit Londen. Kikkererwtenchips van het merk Hippies, eveneens uit Londen. CO2-neutrale groene thee uit Oostenrijk. Biologische vruchtensap uit Sicilië. En een Zweedse aloe vera drankje met ingrediënten uit Taiwan. Ja, wie is die Jacco Geurts? Hè? Niemand heeft nog ooit van hem gehoord natuurlijk, van die hele vent niet. Nou ja, terwijl Ariep van de Week heeft gezegd van we moeten met zinnige voorstellen komen in de Kamer. Maar ja, als je we worden overwerkt hier door allerlei onzinnige voorstellen. En wie komt er nu weer om een beetje de media te halen? En jij trapt er weer in, Rutger. Een lulverhaal over thee en mango. Nou, dat is wat er nu ligt. Allemaal. Nee, maar wacht even. En jij besteedt er aandacht aan. Ja. Dat is besloten. Een non-issue. Ik weet hoe de rest erover denkt. Maar er zijn belangrijke dingen in het leven, denk ik. Maar dit is wat er in de Kamer gebeurt. Wat belangrijk is, dat 10% van de bijstandsgerechten naar vrouwen geen maandverband kan kopen. Dat vind ik belangrijker dan de groene thee van die lul van het CDA. Maar goed, ik zie een boer komen met een worst, dat zie ik. Nou ja, dat wil Jacco Geurts. Jacco Geurts wil weer de oud-traditioneel Hollandse gerecht om de boeren een beetje te helpen in plaats van al dat gezweef. Het lijkt me wel een stuk lekkerder dan wat jij net allemaal opneemt. Marcel, wat kies jij dan? Ja. Wat kies jij dan? Ik ben een groot fan van Nederlandse korst. Zo'n aloe vera. Ook al dat geleuter allemaal. Ik hou van boeren met worst. Dat is wat er dus nu ligt. Maar dat zit gewoon in je aard. Dan hoef je toch natuurlijk niet dit in de Tweede Kamer te behandelen of zo. Dit zijn non-issues. En het zegt ook meer over zo'n Kamerlid die daar eigenlijk niet hoort. Want wie heeft ooit van die vent gehoord? Ja. Geen hond? Nou, wel. Ja, vandaag wel. Ja, nou, nee. Ja, ik niet. Nee, wat heeft hij ooit voor zinnigs? Jacco Geurts is een gerenommeerd Kamerlid. Dat zich heel maar die nog nooit iets zinnigs naar de buiten heeft gemaakt. Nou, die maakt zich heel druk over de boeren. En dat doet hij ook heel goed. Ja, boeren komen met worst. het is hetzelfde non-figuur als bij wijze van spreken jouw vriend
van de SGP, hoe heette die? Dijkgraaf. Nee, die Egbert die voor zijn huwelijksprobleem had en nu met Tamara van Elbert Dijkgraaf. Ja. Elbert Dijkgraaf, die zit nu met Tamara van Eyck. Ja, van Ark. Van de week kwam dat naar buiten. SGP'er, christenfundamentalist, met Tamara van Eyck. Ja. Nee, VVD, van Ark. Nou, je maakt me helemaal van mijn probleem. Ja, maar het is jouw staatssecretaris, hè? En die houden het met elkaar. En een paar dagen daarna wordt er bekendgemaakt, we gaan alles korten. Ja, ze zitten lekker samen boeren om het worst tegen. Ik denk het. Maar hij is een beetje de Dreetje Hazes van de SGP. Het is wel jouw vriend, hè? Kijk erin. We gaan naar het laatste onderwerp. De politie in Groningen heeft 3 fanatieke evangelisten in het centrum weggestuurd. Het trio predikte hel en verdoemenis en beet omstanders de meest gruwelijke verwensingen toe. De groep is vaker actief in steden in Nederland en meent onder meer dat homoseksuelen naar de hel gaan. Volgens het trio verdienen ongelovigen na de nodige martelingen een plek in de hel. Omstanders reageerden heftig op de verwensingen en uiteindelijk heeft de politie de evangelisten de stad uitgestuurd. Terecht, ik wil nou even iemand anders horen, Marcel. Aranka. Ik vind echt niet dat je mensen zo kunt behandelen. Wat hun geaardheid ook is, waar ze ook in geloven, dat is niet oké. Punt. Ja. Ja. Nee, duidelijk verhaal. Dit is natuurlijk waanzin wat hier gebeurt. Hè? Ja. Allemaal ook op straat. Je veroorzaakt een hoop onrust. Mensen de hel, dat is gewoon de grootste waanzin die er bestaat. Volgens mij hebben we daarmee alles ook wel gezegd. Ja. Nou, Marcel, dan nog even heel snel. Nou, met die martelingen was ik het wel mee eens in begin zo, maar als ik een beetje doordenk, dan denk ik toch ook, sluit me met bij mijn collega aan. Dan denk ik, je hebt het over boerenhuftes, maar dat zijn er een paar. Goed. Mooi. Tot zover het Haags kwartiertje. Ja.